Dat hoofd van mij. Alsof ik elk moment echt kan gaan zeggen. Hè? Ik zei nog van tevoren tegen jou, je moet dat ding over je oor doen. Dan hangt hij er weer zo bij. Wat? Dat draadje. Dat plakkert. Voor mij was het alleen maar lachen. Ja, ik vond het alleen maar leuk. Ik had zoiets van, ja, het is toch weer gelukt, op een of andere rare manier. En we hebben best wel stress gehad, hè, aan de aanloop ernaartoe. Dus, en vooral Tess, die heeft daar, ja, die heeft er verschrikkelijk hard aan moeten trekken om alles te laten gebeuren, zeg maar. Dus, maar voor mij was dat wat makkelijker, omdat, ja, ik ben ook, zo zit ik ook in elkaar. Het is wat het is. Meer is het niet. Dus ik ga ook niet in allerlei bochten of in allerlei ingewikkelde stress zitten om iets te bewerkstelligen. Want dat helpt me niet. Nee, dat zit me alleen maar dwars op het moment dat moet gaan gebeuren. Dus ik laat dat allemaal. Vroeger had ik dat wat minder dan nu, maar ik merk het aan mezelf dat ik er nu meer van geniet nog dan bijvoorbeeld met Ahoy. En dat is natuurlijk geld voor Tess een beetje andersom, want voor haar was het de eerste echte grote kick dat ze eigenlijk gewoon de baas was, zeg maar. Dus dat Ik sterf dan voor 2. Zoiets. Hè? Ja, zoiets. Ik sterf genoeg voor ons allebei. Maar voor mij is dat inderdaad echt wel heel anders. Ik denk niet het is wat het is. Nee. Ik heb een doel, ik heb een plan en zo moet het gebeuren. En als dat niet lukt, dan ben ik gewoon echt doodziek van. Dus ja, het loslaten, dat soort dingen, nou, ik kan wel zeggen Ja, maar dat, je kunt dat ik niet- dat kan, maar dat kan ik niet. Ja, maar je kunt niet meer doen Nee. dan wat je kunt. Nee, maar dan... En je kunt niet iets gaan doen wat niet bestaat. Nee, dat weet ik ook Dus- wel. Maar voor mij geldt wel dat ik dan toch wel blijkbaar genoeg twijfel heb in mezelf om toch van tevoren te denken, ja, kan ik wel doen? Ben ik wel in staat om datgene te doen wat ik kan? Ben ik in staat om op dat moment alles eruit te halen wat erin zit bij mezelf? Ja, dat zijn wel dingen die bij mij, vooral in dat uur daarvoor, toen liep ik daar, dat ik wel dacht van ja, of ze zagen me bij mijn enkels af of ik stijg boven mezelf uit. En daartussen zat voor mijn gevoel niet veel. Dat was erop of eronder. En dat vond ik wel heftig hoor. Dat heeft mij wel... Ik was me daar akelig van bewust in die lift.
Er stond zo'n jongen van de beveiliging stond ook in die lift. Die dacht ook, ik kijk maar naar beneden. Die dacht ook, ik weet ook niet of ik nog wat zinnigs kan zeggen in dit moment. Maar ja, dat vond ik heel heftig, want je wil zo graag, zo intens graag, die mensen die de moeite hebben genomen om een kaartje te kopen, om daar naartoe te gaan, die ook een verwachting hebben. Dat wil je zo ziekelijk graag, wil je die mensen blij maken en datgene doen waar ze voor komen. Ik heb wel het gevoel dat ik me moest bewijzen. Ja, toch wel. Terwijl, ik ben ook geen 18 meer. Ik doe dit inmiddels ook alweer 22 jaar. Niet in de vorm zoals ik dat nu doe, maar dat was wel vanaf het prille begin. De laatste 10 jaar natuurlijk heel intensief. Maar met zo'n concert was voor mij wel een moment van, ben je ook in staat om zo'n groot podium te pakken? En ben je ook in staat om zo'n hele avond voor de helft te gaan dragen? Je bent altijd wel de dochter van natuurlijk, dus, maar je wil wel laten zien dat je op eigen kracht ook dingen kan doen. Ook al doe je het samen, dat je ook als individu wel iets te bieden hebt. You can make any wish, I will make it come true. If you want to make a million, I will tell you what to do. If you want to move the Everest to the use of A, I will buy me a shuff, starting in today. You can give me a cup, and I will fill it again. And the finishing touch, change the water into wine. Now you just tell me you want to touch, and I turn it to gold. You can change your heart, just can't reach your soul. One heart is not enough. One heart doesn't make one love. Give me your heart, baby, can't you see? All you give now is nothing to me. I'm searching for gold, struck so many men. And I got to the core, time and time again. But I can synchronize your heartbeat in mine. Out of thought, out of reach, but it's you I can find. One heart is not enough. One heart doesn't make one love. Give me your heart, baby, can't you see? All you give now is nothing
Ziggo Dome. Zijn we klaar? I come from down the valley where Mr. when we're young, they bring you up to do like your daddy does. Me and Mary, we met in high school when she was just 17. We're right out of this valley to where the fields were green. We went down to the river, and into the river we ride. Oh, down to the river we just ride. Then I got Mary pregnant, and man, it was all she wrote. And for my 19th birthday, got a union cord and a wedding coat. Then we went down to the courthouse, and the judge put it all to rest. No wedding day smiles, no walk down the aisle, no flowers, no wedding dress. Night we went down to the river, and into the river we ride. Oh, down to the river we just ride. I got a job working construction for the Johnston Company, and lately there ain't been much work on account of economy. Now all them things seem so important. My mister, they finished right into the air. Now I act like I don't remember. Mary acts like she don't care. And I remember us riding in my brother's car. They bought it away down at the reservoir. Night on those banks I lied away, full of clothes just to feel every breath she take. Now the Marys come back to haunt me. They haunt me like the dirt. It's a dream I live, it don't come true.
ja, je hebt natuurlijk bij bepaalde clubjes vorm van cynisme. Zo van, Wat hebben ze daar te zoeken? Ja. who the Hoe fuck dan? they are. Ja. Weet je wel? Who they think they are, weet je wel. Ja, maar goed, dat was, ik weet nog dat hier de voorzitter van de ondernemersvereniging, het was dat ik Ahoy deed en toen was er ook een walvis aangespoeld. En toen zei de voorzitter van die ondernemersvereniging op de jaarvergadering, nota bene, die zegt, ja, en Hersen van der Kooi heeft waarschijnlijk een klap gehad van die walvis. Want hij is van plan om Ahoy te gaan doen. Een concert te geven in Ahoy. Zo met andere woorden van, nou, hij is de weg kwijt. En dat was serieus, hè? Die man die was serieus. Die vroeg zich ook werkelijk af of dat wel een verstandige set was voor Terschelling, weet je wel. Want het zou een debakel worden. Ik vond eigenlijk iedereen heel enthousiast. Ja. En ook zeker op de Schelling. Ja, En juist. de ondernemers. Juist. En iedereen had echt iets van, ja, lekker, weet je. Maar ook eilanders zelf. die Iedereen waren, heeft moeilijke jaren gehad. Natuurlijk, ja. Dat viel ook op bij de kaartverkoop, waren de eilanders eigenlijk de eerste die gelijk toesloegen. Ja, vond ik ook heel tof. Ja. Het is toch wel lekker om die steun te hebben. Het mag niet het belangrijkste zijn, want dan, ja, je mag er niet op rekenen. Want je moet zelf vanuit je eigen kracht dat soort dingen doen. Maar als je merkt dat het enthousiasme groot is en dat mensen echt willen dat het lukt. En ook wel beamen dat het voor het eiland gewoon heel erg goed is. En dat leeft er heel erg. Ja. Hebben wij als echt heel erg leuk ervaren. Je bent in beeld. Op het moment dat jij media-aandacht krijgt als Hessel en Tess, dan is het woord de Schelling onlosmakelijk daarmee verbonden. En iedere keer als je het woord de Schelling hoort of leest, in de media, op welke manier dan ook, dan is dat goed. Punt. Of Ja, je maar ons nou dus- wel of niet leuk vindt, het feit dat het dat het steeds terugkomt en vooral via de social media. Het schept ook een band, hè, met de mensen Ja. die hier op vakantie komen. Ja. Het is ook de homogeniteit van de eilandgekken wordt er groter van. Ze komen elkaar ook allemaal tegen. Ja. Dat is natuurlijk leuk. En je hebt allemaal één grote liefde en dat is dat eiland. Dat is dan deel je iets moois, denk ik. Listen to my heartbeats rhythm. Now she's leaving, hesitating when I try to smile. Yes, I know my eyes are darkening like evening. She's going to make her own trip in a while. She's flying to America, my friend. Don't know her ambition, cannot understand. What the hell is going on with me? She's flying too far away from here. You see. Rains are empty like the great Atlantic, and I got the chills 'cause she's to go. There's no one to tell her past has its own value, and the future somewhere else I know. She's flying to America, my friend. Don't know her ambition, cannot understand.
Ik ga nu een heel persoonlijk liedje zingen. Het is een ode aan vriendschap en aan mijn familie. Dit is echt wel een heel Iedere persoon die je tegenkomt, die je heftig leeft, moment voor mij, dit liedje. laat je tot degene die je Dat doet mij zoveel. En dat gaat over alles wat ik lief heb. En dat, ja... Ik ben onwijs geëmotioneerd hier, maar ik weet ook... Als je echt gaat huilen of zo, dan krijg je natuurlijk die brok in je keel. Nou, die wil je echt niet hebben als je zo'n nummer moet doen. Dus dat... ik sta wel echt te vechten daarom die niet. Om die zo ver mogelijk bij me vandaan te houden. En dan denk je, ja, dan sta je hier met je vader en je moeder daar. En je liefde en je kinderen en je familie en mijn zus en mijn schoonfamilie. Ja, dat is eigenlijk waar het liedje over gaat. Waiting for someone to write me a song. Give it my voice and sing it along. Give me a handful of words and I'll tune. Tell me all you know and all I once knew. Waiting for someone touching my soul with that song just as simple as life. That's the goal. Singing my verse, want it to be like a great flowing river headed to the sea. One day I found someone took me up out of the ship they call brotherhood and sailing north. And I sail like a bird in the blue skies of June, honest and proud, guided by the full moon. About that journey wrote me a song, and we found a tune